Een hospice bouwen, dat hebben we nog nooit eerder gedaan. Woongoed Zeeuws-Vlaanderen en Hospice Zeeuws-Vlaanderen hebben een samenwerkingsovereenkomst ondertekend. Het heeft alles te maken met de nieuwbouw die op het programma staat voor het hospice. Zij verhuizen namelijk van de Leeuwenlaan naar de Vijverhof in Terneuzen. Een bijzondere samenwerking vindt ook Ralf van Dijk, de directeur-bestuurder van Woongoed Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dat vinden we een heel bijzondere samenwerking, want een hospice bouwen, dat hebben we nog nooit eerder gedaan. En het is een van de weinige uitzonderingen die je als woningcorporatie nog mag doen. En normaal gesproken bouw je alleen maar sociale huurwoningen. Maar dit is een activiteit dat is toegestaan in de wet. En dat vinden we heel bijzonder dat we dat mogen doen hier in Zeeuws-Vlaanderen. In het begin kwamen we erachter dat het toch wel financieringswijs wel erg lastig werd. Maar toen kwamen we op het pad met woongoed. En sindsdien hebben we een constructie kunnen vinden die zowel voor het hospice als voor woongoed erg goed uitpakt. Het hebben van een hospice in de regio is in onze optiek heel belangrijk. En het hospice had een nieuwe huisvesting nodig. Het is echt verouderd waar ze nu zitten. En ze hadden de gelegenheid nieuwbouw te realiseren, maar de financiële middelen, dat is dan toch een dingetje. En wij konden daarin helpen door die nieuwbouw op te nemen en het straks aan hun te verhuren. En wij vonden dat maatschappelijk gezien een hele goede zet. En die nieuwbouw is nodig, want de huidige kamers voldoen niet meer aan de wensen van de gasten. Zo is het door een gebrek aan climate control erg warm in de zomer en delen gasten dezelfde badkamer. Daarnaast komt er een vijfde kamer bij. Deze zorgt voor voldoende capaciteit in onze streek. Gezien het aantal gasten wat we gehad hebben het afgelopen jaar, dat was een nieuw record bij ons, 57 gasten die bij ons verbleven zijn. Als je naar meer toe gaat, stel, want het gebouw wordt wel gebouwd zodat er nog eventueel een verdieping bovenop zou kunnen. Alleen dan betekent ook dat ik naar een verdubbeling van de vrijwilligers moet. En dat wordt een erg lastig verhaal. Dus ik denk dat we met 5 kamers voor Zeeuws-Vlaanderen op dit moment wel voldoende capaciteit hebben. De samenwerking tussen de twee partijen kwam op een bijzondere manier tot stand. Ja, dat is eigenlijk best wel bijzonder. Ik ben lid van een Rotary Club en Rotary Club Terneuzen, die kwam een keer bij ons vragen van, zouden jullie willen helpen om sponsorgeld binnen te halen voor het hospice, want die willen gaan nieuwbouwen. En dat heeft mij aan het nadenken gezet en ik herinnerde me toen dat het een uitzondering was in de wet dat we een hospice mochten realiseren als woningcorporatie. Ja, en toen was 1 en 1 2. Toen dacht ik van nou ja, daar kunnen we als woongoed wellicht ook wat in betekenen. Maar het project is volgens Hans pas echt geslaagd Zodra onze gasten, want ik bedoel we zijn nu met de bouw begonnen, de ontwerpen zien er allemaal prachtig uit. Dat is natuurlijk ook straks belangrijk om te laten zien dat de gasten rustig naar die nieuwe behuizing kunnen verhuizen. En op het moment dat de gasten zich daar comfortabel voelen, dan is het pas echt geslaagd.